Wij er weer. Welkom bij de Welspraken podcast. Waarin nou alles wat links of rechts met neersassies of spraken in het algemeen te maken heeft, onder een vergrootglas lengt. Ditmaal de moeder van alle spraakvragen. Hoe komt spraken vandaan? Hoe je ook le treft, allemaal kan je ze. Er zijn tussen de 6000 en 7000 spraken op de wereld, afhankelijk van wie je vraagt. En plat is er dan maar één van. Al die spraken doet op dezelfde manier, behalve dan geboren spraken. Bij AMD en laat log langs twee dunne lepjes in de haals lopen en dat zijn dan de stembenen. Die kun je dan met laten vinden. Of niet. Als je dat controleert doet, krijg je een toon. Dat geluid vervormt je dan weer door of door neuzen of door mond naar buiten te laten komen. Met de tongen, tanden en lippen kan je dan het geluid weer ummenbuigen. En zo ontstaat klank. Mangs bouwen je een druk op, waar je met een kleine klap het weer naar buiten laat komen. En daar zit dan de p, de t en de k. En doe je dat met de stemmen de bi aan, dan krijg je een b, de en g. En mangs maken we een heel klein gliefje tussen de uiterste lippen en de boventoon. Dan krijg je een f. Zetten we door de stemmen bij aan, dan krijg je een v. Als je er zo over nadenkt, kun je er heel wat bekijken. Prachtig werk. En het mooiste is, iedereen de kant. Als je tenminste niet geboren ziet met stomheid of ja, met een spraakgebrek. Maar hoe is dat nou ontstaan? Wie heeft dat bedacht? Nou, dat is een hele goede vraag. En daar hou krap ik de wetenschap ook nog altijd achterover. Als je christelijk ziet is makkelijk. Als je christelijk ziet, dan geloof je dat God Adam de eerste mensen spraken gaven. Dat staat in de Bijbel. Wat voor een spraken, of hoe dat daar klonk, dat staat er niet bij. Maar Adam, die mocht alle planten en die eerst een naam geven. En de slangen, die kon ook kuien en Eva, de vrouwen, antwoorden. Dus die kon tokken. Maar goed, dan heb je er nog maar één, maar hoe komt dan al die andere spraken van? Nou, in de Bijbel staat, die veelvoud aan spraken komen uit Babylon. Daar krenkt de Babyloniërs zo horen van zichzelf in de mussen, dat ze een hoge toren bouwden om in de hemel te kijken. En onze leeuw, die had leeuwen geen vreemd volk om te duren. En hij zei van, hey, wat wil je? Dus dan gaan we in ieder bouwen een eigen spraken. Ook ons plat zat er tussen, geloof ze. En ja, toen begrepen die bouwlui elkaar niet meer en konden ze niet meer samenwerken. En een toren is nooit terecht te komen. Andere geloven hebben dit soort verklaringen ook. Hartstikke mooi verhaal, of het waar is, dat is een tweede. Maar, dat moet je dan maar geloven. Als je zo eens in de kwarken zit, vertelt door een dominee of een pastoor, 1,5 uur lang, wat en hoe dan ga je men geloven. Dat vertelt u. Zonder ook geloof hebben dat er geen sprake was. Wat duidelijk is dat de enigste levende wezen ziet dit zo uitvoerig kabaal kunt maken. Dit onderling afstemt wat een redelijke klank beduidt, door woorden met maakt, door wie zin van maakt en zo verhalen en boskoppen overdrengt. Die kunt nuilen en drammen en vitten op klanken van en wie zingt werk en wie zingt werk. En dan nog verschillen kunt maken ook. Met andere woorden, spraken maakt ons mensen. We zitten ernstig met een zo duidelijk spraakkanaal in de hals. Dat zit wel wat krang in elkaar trouwens. Want het eten moet daar ook doorheen. En dat gaat nog wel eens mis. Iedereen heeft zich vast wel eens een keer flink versloegerd. In onze hals zit namelijk, als je het bekijkt, daar zit een splitsing in. Bij wijze van spreken, eten moet linksaf, log rechtsaf. Als nou per ongeluk eten ook rechtsaf gaat, dan krijg je opstand. Dan kan het ketsverkeerd aflopen. En daarom zeggen we ook altijd tegen de kinderen, hey, niet in de mond steken. Levensgevaarlijk dus, dat kun je. Gelukkig komen elkaar rechtervoor met woorden uitleggen wat de heimlich is. Het aparte is dat geen enkel ander wezen op de wereld zich versloeken kan. Het kanaal is niet om met de kuien. Andere dingen kunnen wakker geluid maken, maar niet zo uitgebreid als wie. Schijnbaar zat er, uit evolutionair bekijkt, zoveel vuurdeel aan kuien, dat het gevaar van versloeken voor leven binnneemt.
Ik zat er wanneer een TED-talk te kijken van een Michael Corballis. Dat is een Nieuw-Zeelandse psycholoog. En dan is ook al zijn hele leven met een rangs met spraken. Hoe kun je dat nou ook kunnen? Nou, hij zegt in zijn TED-talk van... Ik denk dat het ooit begon met geboren. Ja, als je kijkt naar apen... Dat ziet onze vuurrol ook. Als je kijkt naar apen, die kunnen niet kuien. Wat geluid maakt, maar niet kuien. Maar onderwiel... Zweedse en manuaalse en geboren ze er onderling heel wat af. Met de oren, met gezichten, met het hele lief. En met een oefening kunt onderzoekers ze allerhande geboren bijbrengen. Ze zullen waar nooit Friedrich Nietzsche of Immanuel Kant reciteren, maar ze maken wel heel simpel duidelijk wat ze weet. Doe me een banaan of pik het me de vleugels of te horen. Een van de bekendste apen was Coco. Dat was een vrouwkesgorilla in Dergoan van San Francisco, Sint Franciscus. Onderzoekers hadden nu al vanaf hun geboorte meer dan 1000 geboren leerd. Dus een gorilla die 1000 geboren kon. Of de middelvinger bij het werk niet, maar met 1000 woorden kun je in alle spraken behoorlijk rennen. Je hebt heel wat van die beginnerscursussen van binnen de eerste 1000 woorden Spaans. Ik neem maar wat. En Coco, dus een gorilla, kon zelfs grapjes maken. En voor een verjaardag vroegen mal een hoesdier. Kun je je voorstellen, een gorilla neemt een hoesdier weer. Ja goed, die onderzoekers wisten ook niet waar ze ermee moesten. Toen gaven ze hem een knuffel cadeau. Maar toen geboren dat het teleurgesteld was. Het jaar erop mogen dus een echte katten uitzoeken. Een gorilla met een katten als hoesdier. En hij was er nog 3 gek met ook. Tot had die vriekum en onder een auto terecht te komen. Coco heeft maanden getruurd. Maar dat is maar een uitzonderlijk geval. Maar geef wel aan dat apen meer kunnen als wat je wie vaker denkt. En hij ervan uitgaat dat die ontwikkeling van apen tot mensen, als je dat gelooft, miljoenen jaren het duurt heeft, dan is het helemaal niet zo gek dat er wat in tussentijd ontstaan is. Geboren dus. Want op een duur ging die mensachtigen al dan meer rechtop lopen, op de achterste benen. Dus hadden ze toen de handen vrij. Toen konden ze nog meer geboren en meer uitdrukken, terwijl ze gangs waren. Maar geboren en dingen duidelijk maken, dat doe je niet enkel met de handen, maar vaker ook met gezichten. Met oogbrouwen, een grimas, een keer schudden of nikken met een kop. En dat is wel makkelijk als je de handen vol hebt, bijvoorbeeld, toen als die mensachtigen ons in de laatste paar 100.000 jaar geregen gebruiken. Dus stukken, spers, kein, haarbielen. En als je denkt dat dat uitzonderlijk is, dan ziet chimpansees van ons in Afrika is het een koppelken chimpansees dit met stukken, dus ze breekt gewoon stukken af van een boom en daar visket ze alg met uit poelkes. Dus die gebruikt al wat vuur, andere deels doet dat niet. Dus zo gek is dat niet. Een andere TED-talk die ik van eerder bekeken. Die hebben een heel duur Dan Everett. Dat is een andere kerel, daar is te verstaan van F. En dan beweert als de Homo erectus, een van onze vuurlopers dus, slim georganiseerd was. Ans in Israël is een dorp begrepen van de Homo erectus. Dus dat is, honderdduizenden jaren oud. Misschien wel miljoenen jaren. Maar het dorp, dat was strak ingedeeld. Dus ze bouwden na. En ze hebben het ook nog strak ingedeeld ook nog. Dat is meer dan wat de apen kunt. En nog beter, oude blijfsels van de Homo erectus, die zien de fun op het eiland Flores bij Indonesië. En als je dat op de kaart bekijkt, dat is een best een ene zwem vanaf het land. Zelfs zo'n ene dat er geels niet mogelijk is. Dus moeten ze er heen voren mee met een bodem van vlot. En daar moeten ze samen naar boven hebben. Want er was op Flores niet maar één Homo erectus veun, maar een hele kolonie. Dus ze hebben daar met elkaar zes erin geweest. Dat kost allemaal oude leng, vuurbrein en afstem. En daarvoor moet je kuien. Klein probleem, een spraakkanaal, dus dat wat ze een hals hebt, een hals is te vergelijken met dat van gorilla's. Dus het waren nou wel mensachtigen, maar ze hadden nog een hals van een gorilla. Niet heel uitgebreid dus. Dus veel verschil van klank konden ze niet maken. Maar dat hoeft ook niet, want ook met weinig klank kun je heel wat zingen.
Wie kan in het weten zeggen wie als een zwieger betreffende sprake. Everett, dan heeft de sprake Pirahã onderzocht. Dat is een inheemse sprake van Brazilië. Maar die hele sprake heeft maar 11 klanken. En 10 een vrouw niet. Maar daar kun je zich hele leeuw mee redden. Dus je hebt eigenlijk niet heel veel klanken nodig. En dan een ander geleden, Noam Chomsky, dat is hier een Amerikaan, als je dat niet zegt met zo'n naam. Maar dan heeft de laatste 50 jaar behoorlijk wat invloed gehad. Want deze wie heeft iets dat heet universele grammatica, dus algemene grammatica. Dat wil zeggen dat kuien, dat kun je omdat je een aangeboren spraakgevoel hebt. Gevoel voor ordening en structuur. Nou, en hoe dat eraan zit in de hersens, dat weet Chomsky niet. En dat is dan meteen een groot een punt van aandacht. Maar volgens hem hebt pasgeborenen, klein, die hebben de gauw in de gaten uit bepaalde woorden een zekere functie hebt. Bijvoorbeeld een harke is een ding, een harke is een ding, maar harken is waar je ermee doet. Dus een werkwoord. In alle spraken heb je zelfstandige naamwoorden, dingen, vuurwoorden, en werkwoorden, verba, waar je mee zingt dat wat doet. Dus daar kun je in alle spraken hij dat soort woorden. Wat ik trouwens wel gek vind, is dat we bijvoorbeeld weer wanneer vorken, maar je kunt daar niet met vorken. Maar goed, dat is dan weer ander. Ik weet dat vorken geen bestaand werkwoord is, maar dat heeft me nooit ooit verteld. Er is me nog nooit iemand bij me gekomen met een lijst met alle grammaticale fouten in het Rieses. Dat kan ook niet, want dan zie je omgangs. Je kunt niet alle mogelijke fouten opmaken. Want het bijzondere van sprake is dat je een zin kunt maken dit nog nooit eerder gezegd is. Ga ik nog niet doen, maar speelt er maar eens met. Door woorden willekeurig achter elkaar te zetten, kun je helemaal zelf een eigen, kun je dingen van niets beschrijven. Hoe kan het nou dat ik nou weet dat ik niet kan vorken, maar ik kan wel met een vorken wat anders doen. Want kijk, grammaticaal is niet verkeerd. Ik zal dat eens even opvorken. Dat kan wel. Maar het kun je alleen niet vuur. Maar je hebt dus geen gevoel voor structuur, ontwikkelde spieren in het gezicht om met de kuien en krangen tweewegspiepen in de hals, waarmee we onszelf voor de tijd kunnen sloegen. De eerste moderne mensenresten die zitten vinden in Afrika, dus daarmee beginnen wij. Dus ook ons plat, al bestond dat waarschijnlijk nog niet. Dus eigenlijk kun je weer allemaal een misvormde vorm van Afrikaans. Al bestond dat toen waarschijnlijk nog niet. Want nu heeft we tienduizenden of misschien wel honderdduizenden jaren terug. Leus splitten zich af, truiken vandaan, komen in een nieuwe strekken en ontdekken door totaal nieuwe dingen waar ze werven nodig gaan. Manks ontsteurt een jarenlange verschil tussen groepen en die won dan niet hetzelfde klinken. Maar die waren door, daar wil niks mee te maken hebben. Dus gingen ze net iets anders kunnen. Zodat ze elkaar doen niet meer versteunen. En dan heb ik dus oude spraakverandering, maar daar heb ik ook al eens een keer een podcast over gemaakt. Maar dat heb ik nog niet over. Leuven ook vandaan nieuwe dingen uit. En niet iedereen tegelijk, maar manks worden waar in China roedeven, manks worden waar in Afrika roedeven. Van gadderende jagers worden het boeren. Maar goed, landbouw is een uitvinding. En daar heb je ook alweer andere nieuwe termen voor nodig. Manks komt de oorlog. De winnende partijen dringen dan vaker eure spraken op aan de verliezers. En die won dat leeuwen niet. En konden het vaak ook niet goed. Dus dan gingen ze half gebakken kuien. En die kinderen die wisten dan niet beter of dat was de juiste sprake. Dus zo verandert er weer wat. En manks kijkt ook leuk op tegen een ander volk. Wie zit helemaal idolaat van Amerika. Maar ja, dat is ook helemaal niet nodig. Maar daardoor komt er vandaan meer Amerikaanse-achtige woorden in het Nederlands terecht. Dus zo ga je allerhande woorden houden om de bieten te horen. In ons plat zit honderden Franse, Latijnse en Engelse woorden.
Een woord als banaan, kubut wolof, dat is een Afrikaanse spraak. Pisang, dat is eigenlijk ook een banaan. Dat kennen we uit Indonesië. Dan hebben we nog kangoeroe uit Italië. Italië, ik bedoel eigenlijk Australië. Poelenpataten uit Frans, dat is mijn favoriete woord, heen weer. En poelenpataten, kub uit Frans. Nou, en zo gaat er allerhande woorden zo bij elkaar. En ja, dat kupt er dan meer. En zo krijg je dan een hele salade van woorden. En wordt dan in één keer een nieuwe sprake is. Nou, en dan heb je binnen al die spraken ook nog weer afspraken over wat en niet kunnen zeggen. Maar dat heeft dan weer met cultuur te maken. Dus in principe kan ik zeggen dat ze een grote kloot zit. Maar dat ook dan niet. Ik heb het nog wel gezegd, maar daar moet je dan maar even vergeten. Wat op dadelijk heb, is dat het niet duidelijk is hoe dat sprake vandaan komt. Hij begint met de ene, en dan met geluid of met geboren, of met beide. Of is het misschien op meerdere stijls tegelijk, vanzelf begin. Misschien maken onze vuurrol, net als andere dieren, duizenden jaren geluid, voordat ze zelfbewustheid kregen. En gingen ze daarna pas nadenken wat die klank nog elke inhullen. Begint eerst met waarschuwingskreet van, hey, pas op naar leeuwen. Zo van, ja, net als wat de apen doet, die schreeuwt dan een keer. Of van, hey, doe me ook een spekhuis met. En ja, daarna is het vandaan bredere worden, grotere worden. Er zit meer nuance is erin gekomen. En ja, dat zit allemaal vragen waar de wetenschap waarschijnlijk nog honderden jaren over gaat debatteren. En het is toch mooi dat dat zo kan, want zonder sprake valt er niks te debatteren. Ja, en zo blijft het vandaag eruit. Pas hij gaat zeggen dat een sprake is ik me gedreigen zoals i dat wilt. Dat doet er nog wel eens wat in plat. Dan hult het heen gaan op te bestaan. Want dan is de lol eraf. Dan kun je er niks meer mee knooien en met spelen en met matten. Ja, dan moet het precies wat een ander het wil. Ja, en wat heb ik met hoe te maken? Dus, en dan hebben we het geen nut meer in de toekomende tijd. Want in de toekomende tijd komt er weer nieuwe technologie. Waar we weer met hem. Nou, en als hij denkt van, daar heeft niks mee te maken. Het blijft wat was. Ja, dat is zo handig. Wordt die sprake niet meer geschikt om mee te kunnen. Misschien heb je wel helemaal een eigen filosofie waar als dat nou voetkeupt of zeg je van, man, wat is dat nou toch allemaal waar je allemaal kwaakt? Het klopt geen driet ervan. Nou, als dat nou het geval is, doe me dan een bericht op wereldsprake@gmail.com. Dat is WEARLDSPROAKE. Of schrijf dan hieronder op YouTube, onder in de commentaren. En wie weet, doe ik er nog wat op hoe ook. Ik zal zeggen, dankzij voor het luisteren. Laat uw reacties achter. Druk ook even op dat beltje van abonneren. Als je meer van dit soort nullerieën wilt horen. Ik zal zeggen, goed gaan en tot ook morgen.